zij broedt zichzelf uit het zit. Geseent as die zij broedt zichzelf uit het zit. Geseent as die zij broedt zichzelf uit het zit. Geseent as die zij broedt zichzelf uit het zit. Geseent as die zij broedt zichzelf uit het zit. Geseent as die zij broedt zichzelf uit het zit. Geseent as die zij broedt zichzelf uit het zit.